Vandaag gewoon via naar Jo Houtvast. En Jo Houtvast is geridderd in een orde met een hele lange naam. En ik ga proberen om het dames een keer even voor te lezen. De Edele Eedbroederschap van de Soevereine Orde van de Rode Leeuw van Limburg en de Heilige Sint-Sebastianus. Het is een ganse mond vol, maar het is een hele hoge onderscheiding binnen de schutterswereld. En Jo, daar is er zeer vereerd met. En weer gewoon eens kijken wie Jo dat ervaren heeft. En weer hij in al die jaren binnen die schutterswereld allemaal gedaan heeft. Jo, daar zit voor dan. Orde van de Rode Leeuw, om het maar eens kort te houden, want de lange naam, dat vond ik toch maar lastig. Die is de vraag die ik in dicht heb. Jo, wat heb je met schutterie? Het is toch een beetje overgebleven van, van het militaire dienst. En ik moet wel zeggen dat het er toch een beetje in de roet zit. Dat de opa van mij en dan van mam zijn de kant, dat is een hele fanatieke shot geweest in de schutterie van Tol. Dus wie ze dat vroeger, hij vroeger een schutterie. En vanoe nog een prachtige grote foto van hoe hier tambourmeter was. En dat heb ik altijd wel aardig gevonden. Ja, en in de militaire dienst, mijn verplicht nummer was. Daar ben ik dus instructeur exercitie geweest. En dat kwam vermoedelijk door mijn stem. Ik overroelde, ik was goed heel alle commando's geven. En de commandant dacht toen hij dat wou passeren, dat ik toch in Wier ging. Ben ik ook in Wier gegaan. Zodoende dat ik dus in een nieuwe exercitie gerold ben. Ja, dat was voor mij een fluitje van de cent. Ja, tot op een gegeven moment wordt er misschien behoefte om het jurykorps wat er was in de Schuttersbond geraden van Amsterdam. En dan ben ik benaderd geworden door onze heer Grootjans, Maat Grootjans, God geef hem de hemel. Dat was een zeer kundige op het gebied van exercitie, van het hele schuttersgebeuren. Dat je ook overgenomen weer van zijn vader, het vorige. En daar heb ik niet één keer, maar een paar keer moeten polsen. En ik weet nog goed, het was op een receptie in Schummert, in het gemeenschapshuis, ter gelegenheid van iets met de toenmalige wettenwolle Fons Lenoir. En daar word ik ook, en Rotjans kwam ook weer binnenrollen. En dan zegt hij, hoe heb je die bedacht? Ik zeg, ik heb me bedacht, joh. En, wat is dan het antwoord? Ik denk dat ik het wel zal doen. Zeg ik, maar gij, wanneer gij, ik heb meer gegevens geweten wie je mannen doet. En toen is het spelletje beginnen te rollen. Ben ik geballoteerd geworden. En dan best moest door een commissie in, of ze er wel geknipt, geschikt voorbij is enzovoort. En als we dat dan ook bekijken, hoe toetsen die dan op? Nou, wat ik moet zeggen, die toetsing die gebeurde door drie mensen, waarvan ik er twee koos. En die twee mensen die koosten mij en enzovoort allemaal, dus dat balloteren we eigenlijk met meer in formaliteit. Dus ook nog een derde wie die mij niet koos. En dat wou dus dat toch wel even, dat ging toch wat dieper binnen. Op het gebied van kennis, van de exercitie hoefden ze niet met elkaar wie zo wat dat ik dus nieuwe exercitie gedaan had. Maar ook of ze dus de uitstraling, de overwicht, wie ze tegen kritiek kent, wie ze het kent overbrengen op mensen als die vroegen enzovoort. Of ze bepaalde rust uitstraalt. En dan het. Ja. Ben ik de eerste keer erin gerold, dat zal ik ook nooit vergeten. Dat is geweest op de sterfdag van de koning van België, Boudewijn, in 1993. En dat wordt in Schaarsberg, dat wordt het federatiefeest. En daar word ik voorgesteld de ganse groep, dus ook alle juryleden bij elkaar, word ik voorgesteld. En dan kon ik dus de eerste keer gewoon eens metlopen. Tot op een gegeven moment de voorzitter aandacht vreugd en dingen zijn. Ja, dan kreeg ik een trieste berichtgeving van de koning van België gestorven. Dus dat is gaat in mijn leven. Dat datum onthult zo goed. Zodoende dat ik goed weet dat 1993 was. Ja, dat zijn uiteraard altijd van die dingen aan die bijblijven. Maar ik huur dich nu twee keren door een nieuwe exercitie. Wat hield een nieuwe in, want dan hebben we gewoon van oude hebben, hè? We hebben ook een oude jaar voor het 1914. En dat is de naam is het 1914. Daar hebben ze binnen Europa geen goede herinneringen aan. Nederland is er een beetje aan voorbij gegaan, dus de Eerste Wereldoorlog. Maar daar is hij dus zeker ontwikkeld sinds 1914 in het Nederlandse leger ook. En wat geweldige ervan is dat dus typisch in Zuid-Limburg de schutterijen dit hebben opgepakt. En die oude traditie hebben aangehouden en zijn op blijven beoefenen. En dat is toch wel een. Er zit toch, als het niet wits, dan moet het zien. En als het eens lezen, verdiept zich erin.
Er zitten toch wel wezenlijke grote verschillen in. Tussen de oude en de nieuwe exercitie. De oude exercitie is veel moeilijker in de uitvoering. Hoe zit dan nu dat grote verschil in? Kent ze dat zo in een paar uur doen leggen? Nou, en van ons, in de shirt, ze zal het ook wel weten. Bijvoorbeeld, er is dus een groot verschil wie de officieren, wie de dracht van de sabel. Wie ze de sabel hebben, als ze een officier in de oude exercitie, die oude exercitie hebben. Als die de sabel dragen, als die het goed dragen, dan moet er in de kennis, in dat beetje in die materie toe is, dan moet hij kunnen zeggen, dat is oude exercitie. En mijn nieuwe exercitie wordt er weer op een andere manier gedragen. Ook de scheden, dat stand van de scheden, het vasthouden ervan. Maar het marcheren op zich, is het, daar zit niet zo heel veel verschil in. Waal biedt de oude exercitie heel duidelijk verschil met het dragen van het geweer. Je hebt het geweer dus in de schouder hangen. En die houdt de rechterhand, houden ze dus de riem niet vast. Maar bij de nieuwe exercitie dus is het geweer altijd over de schouder. Dan hebben ze de hand gewoon onder aan de kolf vast. Dus dat verschilt dus ook goed tuinen. Maar ze zijn er nog tientallen verschillen. Heeft dat dan weer te maken met de ABO dat die dat zo doen? Nou, ik denk, als ze op de shower legt, dat het bij de nieuwe exercitie uiteindelijk vermoeiender is dan bij de oude. Want daar hebben ze mandarijen aan op de shower. Dan hebben ze gewoon dus in de... Het is veel gemakkelijker lopen. Goed, er zit dus een hele hoop zit erin en er zijn een hele hoop lui die zich daar echt plezier aan hebben om in die shutterswereld te lopen. Wat mij alleen opvalt is dat ze van die shutterswereld eigenlijk, ja, een mini-idee toch soms weer een geurs. Nou, dat is typisch nut. Dat is typisch nut en dat komt, want hier nut zelf is vroeger een shutterie geweest. En de reliquieën daarvan, als ik ze zo mag benoemen, die liggen nu nog in de vitrinekast op het gemeentehuis. Dat was een schutterij Sint-Bavo, hebben die gehad. Ik heb die niet meegemaakt, nooit meegemaakt, ik wist ook niet van bestaan af. Totdat ik zelf hier nooit actief ben bezig geweest, heb ik dat wel gezien. Maar zo jeker dorp, heb ze bijvoorbeeld als buurgemeente Schenne, die hebben binnen hun eigen gemeente 6 schutterijen. Nou, dat is fantastisch, maar veren nooit hebben we er maar 2. En dat is jammer dat een nut zelf geen chatterie is, dus bedoel ik met een oud nut. Want het zou best wel eens leuk zijn om voor zo'n keer een chatterfeest te organiseren in oud nut. Want in de kern van nutten hebben nooit schutters actief gestampt, gemarcheerd. Het zou wel eens leuk kunnen zijn om te zeggen van nou, die twee schuttersverenigingen, Schumbert en Voorsje, die steken de kopjes bij elkaar en zeggen ze van nee, verrek. Volgende eens een keer in de nutsegrond van ons gaat op het schuttersgebeuren organiseren, want er is van alles te organiseren. Jo, de beste geredderd. Dan moest je me toch eens gaan vertellen, wie heb ze dat ervaren? Nou, dat was een hele grote verrassing. Er wordt nog gaar niet op voorbereid, ook gaar niet verwacht. Sowieso is het een hele eer dat ze als een jurylid die jongens zijn gekregen, want die vallen niet zo vast. Want schutters, actieve schutters, mensen die dus echt in hun vereniging al jaren doen de zin de vereniging te steunen, te werken, de boete uit te dragen. Dat is wel, want jeke jaar zijn er dat een stuk of 16, menig die ze de eer te beurt vallen. Dit jaar wordt er geen meer. Maar er is zelden een jurylid bij, dus ik word ook gegaan of geprepareerd. En ik ga je ook echt gedacht, als ik hier een keer mee doe, zei dan dat de rode leefsituatie is voor mij niet weggelachen. Tot ik op een gegeven moment een telefoontje kreeg van, er is 4 miljoen rouw gegaan natuurlijk, maar ik wist nergens van. Dat ik verrast word dat ik hier dus een afvaardiging van de bestuur aan de deur heb. En die keer me dan gaat vertellen, hij nog niks in de gaten. Hè. Want ik ga je namelijk een bepaald verzoek bij bestuur ingediend op papier en ik dacht dat ze mij daar om toelichting kunnen vragen. En op een gegeven moment Kumper met een envelop, de dingen gewoon een Kumper met het antwoord. Maar dan moest ze mij toen de toekenning voor te leren. Ja, dan ging ik door de vloer. Ik had zich wel voorstellen. Kijk, als volwassen kerel geest dan toch wel, dat is zo emotioneel op zo'n moment een geest.
Ja, joh, ik kan me dat uiteraard voorstellen. Als zo onverwachts geconfronteerd wordt met geld, dat ook nog even emotioneel raakt. Hoeveel jaar ben je in het ganse dan nu actief geweest? Het schutters gebeuren vanaf 93, dus dat is nu komen we af de 20 jaar. 20 jaar. En 20 jaar lang, wie vaak per jaar treedt ze aan? Moest ik daar zelf nog het voor onderhouden om dat te jureren? Of is dat gewoon een stuk ervaring wat ze metneemt? Nou, in totaliteit moest je rekenen dat weer alles bij elkaar zo'n 8 weekenden. Zo, je kunt erop ontsteunen. In het seizoen dat loopt zeg maar van mei tot en met september. Jo, 8 tot 10 weekenden. Ja, dat bedoel ik dus met de 8 tot 10 zondagen in het seizoen. Wat loopt van mei tot en met september. En in die 8 tot 10 zondagen, daar viel ook nog het OLS in. En altijd wat de eerste zondag van juli is. Ik ga over langzaamaan afronden, want ik heb vanmorgen een hele hoop van geleerd, joh. Als ik nu zo bekijk, dat ik zelfs nog een paar keer een plezier heb. Als ze nu in die eigen carrière eens gaan terugkijken. Moest toch ergens een of ander hoogtepunt hebben gehad waar ze van zei, dat is me bijgebleven en dat blijft me ook bij. Just wie dit is een van de meest vervelende is bijgebleven, het overlijden van koning Boudewijn. Wat heb ze dan als pluspunt waar ze nu van zei, dat vond ik nu echt geweldig. Ja, wat is dan eigenlijk een vervelend me gebiedje met. Want ik gewoon er altijd zeer ontspannen nu door naartoe. Het is voor mij altijd nog een verrassing. Op het moment dat ik naar het Schuttefeest gewoon wat ik moet gaan beoordelen. Want dat Chris, dat weet ik, begin van het seizoen niet. Ik ben namelijk een van ze vragen aan ieder jurylid, heb ze bepaalde voorkeur, heb ze bepaalde specialiteiten enzovoort. Ik ben een van de weinigen die altijd alles kunnen aankrutsen. Het enige waar ik niet in jureer, dat is de muziek. Maar de rest, dat is heel veel. Dat zijn de vier nummers, de oude exercitie, de nieuwe exercitie. En dan hebben ze de bijwedstrijden. De bijwedstrijden, wat bedoelen we daarmee? De koningsparen, de keizersparen, de generaals, de bielemannen, de marketensers. En die beoordelen dus, dat gebeurt op de wei, noemen we dat. Dobby hebben ze dus defilé, daar hebben ze dus de optocht. Ja, en ieder onderdeel heeft zijn bepaalde reglementen en voorschriften voor veel om te letten en voor veel punten voor moeten geven. En dat is nog een hartstikke leuk. Dus ik gewoon altijd vrij ontspannen door naartoe. Ik weet wel van tevoren welke collega's kom ik tegen. Maar om op die vraag terug te komen, ja. Ik zou niet 1, 2, 3 uitschieters in positieve of negatieve zin zo de benen scheren. Ik blijf het nog altijd leuk vinden. Nee. Ik denk dat de laatste dat ze daar zijn. Ik blijf het nog altijd leuk vinden. Dat de meis voornamen is, zolang ze er lol in hebben, is het spelje leuk, is het hele verhaal leuk en voelt zich die ook happy to be. Ja, maar als dat niet meer zo is, dan denk ik dat ik bij mezelf te raden moet gewoon. Ja, wat zijn er de redenen toe? Als bijvoorbeeld de collega's om me heen, en door die verjongingen allemaal, als dat allemaal minder prettige collega's zijn en allemaal van die eigenwijze knarren zijn, zo we zinnen, dan zeg ik weer, ja, wat moet ik dan nog? Dan ga ik met de zondag ook een andere manier invullen. Dan ga ik met vrouwenliefde de hobby uitvullen, wat ik nu trouwens ook wil doen. Maar dan, ik bedoel, de zondagen zijn, dan heb ik 8 tot 10 zondagen meer in mijn jaar, die ik op een andere manier kan gaan invullen. Maar ik blijf het nog altijd met plezier doen. En zolang ze mijn gezondheid daartoe leidt, dan kent ze lang blijven doen, ik zo zeggen. Als ik die gans voor hobbel loester, ook over langzaam afronden. Ik zie de orde van de Rode Leeuw zinnig op de jas hangen. Ik vind het eigenlijk geweldig als je dit zoveel jaar gedaan hebt. En niet alleen voor zichzelf plezier, maar wat ik nog veel leuker vind, en daar wordt heel vaak aan voorbij gegangen, vind ik persoonlijk, dat is namelijk dat die lui die daar staan komen jureren, die krijgen soms veel kritiek en commentaar, maar die zorgen ook dat heel veel lui op een leuke manier hun hobby kunnen uitvoeren. En ik vind dat ik daar een goede bijdrage aan geleverd heb. Omdat ik al zo lang metloop, hebben ze me binnen onze bond al een paar jaar achtereen nog gevraagd of ik de nieuwkomers wil begeleiden. Want veel werk met stages juryleden, die lopen dan een jaar stage bij ons en die moet ik dan ook opvangen en begeleiden, bijsturen, tegen dommers opletten. Maar die komen ook met vragen naar mij toe en dat vind ik ook wel leuk, dat ik die dus een soort mentor
kan begeleiden. En dat is een van de leuke dingen. En dat zijn dingen die ze dus toebedelen aan de seniors hierleden, als ik het zo netjes mag uitdrukken. Dat mag ik zeggen. En ik denk dat ik nu kan zeggen, het seniorlid, ik heb heel veel van de geleerd vandaag. Doe best bedankt. En ik hoop dat ze nog een lengte van jaren dit mogen blijven doen.